tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur. But I love the race. Goedemorgen. Het is vrijdagochtend, 9:05. Leuk dat je kijkt naar deze video. Je kijkt naar deel 3 van de lange reeks van 16 dagen onderweg. Dit is dag 14. Met tussendoor 1 dag thuis geweest. Maar goed, al mijn spul lag hier nog. Dus ik was alleen thuis om eigenlijk te slapen en weer door te gaan. Ik ben in Genève. Ik ga zo meteen met de bus naar Bourg Saint-Maurice. Ik ben woensdagavond aangekomen samen met Pieter op een dubbelbemande rit in Genève. Dus hij is hier met zijn bus in een groep. En mijn bus staat hier ook, nog van mijn ritje van vorig weekend. Ik ga straks met de bus naar Bourg Saint-Maurice in Frankrijk, onderaan in de Franse Alpen. En dan ga ik daar vanavond slapen. En morgenochtend om 7 uur gaan wij weer richting huis, mijn groep en ik. En Pieter die gaat vanavond al enkel bemand terug naar huis met zijn bus en zijn groep. En hij wordt afgelost bij Arlon. En dan gaat hij daar slapen. En dan de volgende dag lost hij mij af in Metz. En dan ga ik daar nog even slapen. En de volgende dag naar huis. Dus dat is de planning voor nu. Eerst ontbijten. En daarna rustig die kant op. Het is ongeveer 2,5, 3 uurtjes rijden tot aan Bourg Saint-Maurice. Dus geen haast. We hebben lekker de hele dag voor onszelf daar. Ja. Pieter ook weer. Komt net van zijn ritje. Mooi, de kamer is weer ingepakt en leeg. Ik ga nu naar de bus. Het is 11:30 geweest. En dan gaan we eens eventjes naar Bourg Saint-Maurice rijden. Dus ik ga naar het busje eventjes installeren en dan gaan we die kant op. Ik wil nog even tanken denk ik onderweg. Nee, het is niet zo koud. Nou, ik heb alles weer geïnstalleerd hier. Want ik had natuurlijk al mijn spulletjes in die bus. Mijn spullen die ik nodig heb om te rijden. TomTom en brillen en telefoonhouders en stekkers en zo. Dus ik heb alles nou weer terug in mijn eigen bussie. Juist de papieren erbij. Ja, nu gaan we hier ergens. Ik zal nog... Oh ja, ik moet nog even kijken welk hotel ik zit. Even kijken. Ik ben het helemaal kwijt. Het spoor beester. Dit is deze Ibis. Vrijdag 6 februari. Oh, daar gaat mijn... Is dat vandaag of is het morgen? Nee, dat is vandaag. Chambre d'Hôtel Les Chapelles. 6 februari. En dat is dus vandaag. Chambre d'Hôte. Chambre d'Hôte. Friday. In Les Chapelles. Moet ik dan hier nu heen? Oh, oké. Ik zit dus nu in een ander dorp. Kan ik daar parkeren? Nee. Kan ik daar überhaupt komen met een bus? Verboden voor 13 ton en 2,80 meter hoog. Handig. Hier is een parking. Wat is dit? Ah. Leuk. Hier mag ik niet in. Dit is verboden voor 13 ton en 2,80 meter hoog. Geweldig. De reviews van het hotel zijn wel heel leuk. Oh. Daar gaan we. Hier, vlak langs de muur ga ik met mijn spiegel. Ik kan hem aanraken als ik zou willen. Maar dat wil ik niet. Ik moet even een klein beetje afstand maken.
Doei Pieter, lekker slapen. Nou, daar hebben we het. Schade. Dat meen je niet. Ja, wel mijn deur niet meer open. Hoi met Tirza. Hoi. Ja, ik zat naar achteren te kijken of ik niet over de stoep ging. Ja, nou het is alleen de bumperhoek linksvoor. Die zit scheef erop, dus mijn deur wil even niet open. Maar dat krijg ik wel weer goed. De koplamp is beschadigd. Maar alles werkt. Ik kan wel rijden. Welke bus heb je mee? De 83. Lekker onder de diesel. Dit is echt een dag waarop alles mislukt. Hahaha, grappig. Nee, dat is niet grappig. Ik ben zo weinig. Nou, ik ga maar weer omkleden, want ik ga vieze zooi aanraken. Daarom heb ik nooit normale kleding aan. Of een privékleding aan als ik aan het werk ben. Want er komen altijd weer dingen dat je vies wordt. Dan trek ik maar weer een werkbroek aan. Volgens mij als ik aan die rode hendel trek, gaat de voorkant open van de bus. Ja, ik hoor al wat. Even kijken of we dat een beetje terug kunnen duwen. Want mijn deur wil niet open en dat vind ik irritant. Ja, hier is die. En dan zit hier een hendel. Ja. Zien of hij nou open wil. Hij heeft gewoon even hulp nodig. Even een moes sleutel hebben.
Juist hem. Oké. Als ik hem nou vastzet, dan komt het helemaal goud. Zo. Ja, hij doet het weer. Ja. Niet helemaal soepel. Maar wel beter dan hoe het was. Nou, oké, de deur wil weer open en dicht. Hij zuigt hem in ieder geval weer goed aan, want zo net bleef er hier een kier. Als je dan gaat rijden, dan fladderen de haren je om de oren. Beetje poetsen, beetje spuug erop. Dan zie je er bijna niks meer van. Ja, als je goed kijkt wel natuurlijk, hè. Maar, je kan er nog wel mee voor de dag komen op zich. Ja, lekker verkeerde baantje. Nou, kan ook wel. Fucking small. Beuk hem ervoor. Zit hier echt potdicht. Lieve schat. Oh ja, lekker, leuk. Goed restaurant gevonden. Vermee gesloten. Och. Te koop zelfs. Ondertussen een ander hotel geboekt door de planning. Dit was eigenlijk niet zo erg te doen om daar heen te gaan waar ik heen moest. Het was echt heel krap en heel smal en eigenlijk was de straat net zo breed als de bus. Dus ik zei, ik weet niet wat de bedoeling is, maar ik denk niet dat het lukt. En ook geen parkeerplek daar, dus dan had ik hem in zo'n uitsparing aan de zijkant van de weg moeten parkeren. En dan een heel stuk lopen langs een of andere bergwand. Nou, dat leek me niet helemaal lekker. Ik ga kijken of ik hem voor de deur krijg. Het is wel wat een vreemd bochtje, maar ik denk dat het wel lukt. En anders kunnen we altijd nog achteruit. Ja, zo is het ook weer, hè? Ik ben nu in Bourg-Saint-Maurice, maar ik zit eigenlijk weer precies aan de verkeerde kant van het dorp. Dus ik draai hem even om hier op de rotonde. Oh. Nieuw. Hoi. Handje uit het raam. Nou, daar gaan we. De straat loopt dood, zie ik al. Hoi. Ja. Jij lacht, zeker niet. Dankjewel. Ik krijg voorrang. Oh, dit is te doen. Dit is wat te doen. Ah, er staan heel veel bussen. Oh, yes. Yes. Wauw. Nou, ik zet hem hier gewoon achter. Ik vind het wel goed.
zak helemaal weg in de modder. Ga ik moeilijk doen? Ja. Kijk even wat ik aan het doen ben. Ik kom daar vandaan zo. Daar staat een bus. Daar staat een bus. Hier staat een bus. Staat. En dan moest ik hem dus even tussendoor draaien. Maar is gelukt. Mooi. Ben er. Yes. Kijk. Zo daarheen gestuurd. Zo eromheen, erachterlangs, ertussendoor. Ja. Lekker man. Dat is een goede afsluiting van de dag. Nou, dit is mijn kamer. Even kijken hoe het bed ligt. Oh, dat valt mee. Het gaat er heel hard uit. Maar, hallo. De badkamer even kijken. Wat is dit hier ook? Allemaal deuren. Hallo. Ik moet morgen om 6 uur weg. En het ontbijt is vanaf 7. En er is hier ook geen restaurant, dus ik moet zo nog op jacht. Hey. Hallo. Ben je daar? Hallo. Oh. Oh. Zo lief. Ja, de snoepjes van Goof liggen in de bus, hè? Dat is stom. Oh, wat ben je lief, zeg. Oh, net bieten. Net te bieten. Net bieten. Oh. Oh, kom je er binnen? Nou, maar even op jacht voor wat eten. Nou, dit vind ik dus weer helemaal ba, dat het hier zo donker is. Niet fijn. Het is maar een klein stukje, maar not nice. Kijk, daar is het hotel, bij die lampen. Straks komt er iemand met 1 been uit de bosjes gekropen. En mijn beide veters zijn los. Boswagen. Bah. Nou, mooie rukdag was dit. Nu is het 20:20. Ik ga douchen en op bed. Want morgen moet ik om 6 uur hier vertrekken. Want ik moet om 6:15 koffers laden. Zodat we 7:15 kunnen rijden ongeveer. Ja, dus morgen de hele dag lekker zitten in plaats van in de late uurtjes. Dus daar ben ik wel blij mee. En dan uiteindelijk zondag kom ik thuis. Wat rusten, lekker koesen. Wat rusten betekent lekker koesen, hè? Dat weten sommige mensen niet. Maar dan weet je het nu. Tot morgen. Morning. 6:15. Groep ophalen. Koffers laden. En dan gaan we lekker rijden. Het was hier vannacht echt een kabaal. Volgens mij om 11 uur, ik heb niet op de klok gekeken. Toen kwam er nog een hele grote groep binnen. Dus misschien is er nog wel een bus aangekomen of zo.
En hier s'nachts over de gang om 1 uur nog allemaal mensen te spoken. Dat was echt heel vervelend. Ik heb nog even wakker gelegen. Maar we gaan naar huis. Mooi geweest. Hier stond gisteravond een bus. Daar stonden nog 2 bussen en hier. Dus er zijn 4 bussen vertrokken vannacht. Dat heb ik vannacht allemaal gehoord. Ja, geen wonder dat je daarvan wakker wordt als er 50 keer 4 mensen weggaan. 200 mensen. Ik zit in het dal en de groep zit op de bult. Dit is de klim daar naartoe. Is 19 kilometer rijden, zal een half uurtje zijn, maar ik ga zo ook mooi vertrekken om 6 uur. Die nog even gevuld. Aangezien er toch niemand achter de receptie zat. Nou ja, misschien is er ook wel betaald voor ontbijt, maar het ontbijt is pas vanaf 7 uur. En het is 5:50, dus ik vond dat ik wel koffie mocht. Let's go. Spiegels bevroren. Oké, poging 2. Wow, slippery. Het is glad. Het vriest ook, daarom waren mijn raam ook bevroren en mijn spiegels. Maar ik slipper hier die berg omhoog. Even door blijven rollen, want anders dan... Straks is het ijzig op die bult. Zo. Dus ik stond al half op de weg. Ik kom allemaal auto's tegen met sneeuw erop. Dus ik ben heel benieuwd waar dat vandaan komt. Ja. Dat gaat niet, hè? Zo. Echt heel veel tegenliggers. Het is druk. Je zou dit stuk maar elke ochtend naar je werk moeten rijden of zo. Nee, het is zaterdag ook nog eens. Wat is iedereen aan het doen? Misschien zijn het wel allemaal terugkerende wintersporters of zo. Spanjaard, Belg, Nederlander, Belg. Oh, dat zijn gewoon allemaal vakantiegangers. Belg, Fransoos. In principe mag ik voor. Maar ja, komt nou ook niks aan. Oei, dank je. Even kijken wat hij aan het doen was. In het ergste geval kettingen eraf halen. Maar lijkt me niet, want ik ben er over 4 kilometer. Ik heb gisteren aan de groep gevraagd, zijn de wegen nog schoon? En ze zeiden van ja. Maar goed, het heeft hier wel gesneeuwd. Wat is dit? Laatste scherpe bocht naar boven. Ja, hier is wel sneeuw gevallen. Vergeleken met toen ik hier wegging. Op de linkerkant ligt er sowieso 10 centimeter bij. Nou, dan hebben zij wel sneeuwpret gehad. Even zien. Achteruit erin. Heb je geen... Morning. Morning. Goedemorgen. Goedemorgen.
Een beetje zin in? Jazeker, leuke snor. Mooi zo. Goedemorgen. Morning. Kijk uit voor je hoofd. Oh ja, vuilniszakken, ook leuk. Zo, hebben jullie een leuke week gehad? Goed zo. Prachtig goed auto. Er is maar 2 man. Ik weet niet, is hier een container? Oh, nou, dat zou heel fijn zijn. Heeft nog wel gesneeuwd ook, hè? Of niet? Ja, veel. De laatste dag alleen wel hoor. Ja, we moeten wel ietsje efficiënter misschien, want dit is nog wel veel lege ruimte. Nou, weet je wat ik altijd doe? Vertel. Ik leg deze altijd zo neer. Ja. Als je er dan nog eens zo'n dikke tas bovenop doet, dan is hij misschien net wat hoger. Yes. Zo bedoel je? Ja, zoiets. Gewoon zo strak mogelijk. Lekker puzzelen. Ik ga die achterkant wel even laden. Komt u maar. Doe de schoenen maar boven, ja. Yes. Koffers. Ja, koffers graag. Even handschoenen aan. Ja, dat is Het is best koud. Hi, even zien. Een iets kleinere koffer kan er nog wel tussen. Die is te klein. Nog meer schoenen? Ja, mag ook hier. Of een licht klein spul. Meer schoenen, Hans. Bonjour. Hoi. Vous pouvez pas avancer un petit peu parce que là on est tout bloqué, il y a 10 voitures, on va travailler. Ja, in het Nederlands graag. Nog meer koffers? Ik ben niet de chauffeur. Busje is geladen. We gaan. Hoi. Jullie waren ook 5 minuten te laat, dus als ik mijn navigatie nog even moet instellen, dan moet ik dat even doen. Ja. Kun je wel hup zeggen, maar daar gaat die bus echt niet harder van. Goedemorgen. Goede reis gewenst. Leuke week gehad? Goed zo. Inmiddels zijn we in het dal beneden en nu is het 664 kilometer tot aan Metz, waar ik word afgelost door Pieter. Pieter is vannacht weer door iemand anders afgelost, dus die ligt nu denk ik te slapen. En dan pakt hij vanavond mijn bus weer op. Vannacht. Nee, vanavond. Einde van de middag. En dan heb ik 7 rijuren voor nodig nog. 7 uur en 10 minuten. Doen we lekker rustig aan.
Ik heb er nu al 1 uur en 10 minuten ook op zitten trouwens. Bergje op, bergje af. Dus we gaan lekker gewoon 2 keer pauzeren. Rustig aan. Ik vind het wel goed. Om 10 uur een keertje stoppen. En dan om 3 uur nog een keer of zo. Het is nu 8 uur. We zijn redelijk op tijd vertrokken. Net voor 7:30. Dus dat is mooi. Nou, 2 uur bezig en volgens mij nog maar 80 kilometer gehad. Ik zit nou eindelijk op de normale weg. Ik ben bij Albertville, zeg maar. Ik heb gewoon 2 uur over gedaan. Er komt nog meer file. Zo, ben dit al 3,5 uur onderweg, waarvan 3 uren met een groep. En ik heb pas 150 kilometer gedaan. We zijn net voor Lyon. Het is druk, jongen. Why? Laat me met rust. Eventjes pauze, even een ontbijtstoppie. 10:30. Machtig. Nog 530 kilometer. Het is niet normaal. Waarom is het hier zo druk? Niet normaal, zoveel mensen. Drie kwartier. 45 minuten. Ja, 14:35. Tweeënhalf uur gedaan.
Nog iets minder dan 3 te gaan. Even denken, waar zijn we? Net voor Dijon. Het is bijna 2 uur, dus dat is een prima lunchtijd. Dus straks nog 3 uurtjes en dan is het etenstijd. Oh, het is hier lekker warm, lekker weer. Geweldig. Hier, Moes thuis is er ook. Hoi Moes. Van Overveld. Ja, een koffie halen. Want zo net was het zo reet druk bij de koffie. We hebben de koffie geskipt. Zo, Pieter gebeld dat ik over 1,5 uur er ben. Het is nu 4 uur, ik ben er 5:30. Na de pauze nog ongeveer 4 uurtjes of zo is. Dus dan kun je een beetje uitrekenen dat jullie weer terug zijn. Joehoe. Waarom makkelijk doen? Huh? Dat is toch moeilijk aan. Het is wel weer mooi geweest voor vandaag. Ja, graag gedaan. Jullie bedankt. Ik zie alleen maar die 3,50 meter borden. Ik denk, weet je wat, je kan heel makkelijk zo. Ja. Nou, ik ben in het hotel. En ik kom binnen. Ja, dit is gewoon precies hetzelfde als die Campanile. Met zo'n voordeur en zo'n raam. Wow. Deur. Oh. Nog 1 nachtje slapen en dan morgen lekker door naar huis. Yes. Oh, daar ben ik echt zat van. Ik merk gewoon in de loop van de dagen dat mijn energie level naar beneden is gegaan. Maar ja, dat is ook niet zo heel raar, geloof ik. Oh, lekker morgen thuis. Ik ga douchen en naar bed. Ik hoop dat ik even vroeg slaap en morgen ook weer vroeg wegga. Dus lekker koesen. Tot morgen. Morning. Zondagochtend 8 uur. Ik ben alweer in de kleren. Ik was op tijd wakker. Dus nog 6 uurtjes rijden. Het is nu 7:15, dus dan ben ik om 2 uur op de zaak ongeveer. Ik moet nog even tanken, zie ik. De tank is leeg van deze auto. Hier, deze. Die kwamen we gisteren bergopwaarts tegen. Boosten. Zo, 3 keer knipperen en ik heb er 500 kilometer op zitten. Alleen even gestopt om te tanken in Luxemburg. Pa. Nou, oké. Ik heb een klein beetje vals gespeeld. Ik ben natuurlijk dinsdag was ik thuis. Maar al mijn spullen waren niet thuis. Dus dat voelde niet als thuis zijn. Dat voelde meer als een tussenstation of gewoon een overnachting. Ja, dat was dan toevallig in mijn eigen huis. Maar prima. Ja. Jeetje, even denken wat we ook weer allemaal gedaan hebben. Oh ja, we begonnen natuurlijk met die rit naar Oostenrijk. Een weekendje in Metz gestaan. En toen naar de Franse Alpen. Naar huis gevlogen vanaf Genève. Toen weer dubbel bemand naar Genève. En toen weer vanaf Genève naar de Alpen. En weer naar huis. Dus nou, ik merk eigenlijk dat vanaf dat ik die dag thuis was. En dat ik weer met een bus op moest gaan.
dat vanaf daar mijn energie gewoon helemaal weg was. Dat zie je aan mijn hoofd, dat zie je aan alles. Je merkt het aan mijn humeur. Normaal gesproken ben ik niet zo snel geprikkeld of prikkelbaar, of hoe je het maar wil noemen. Maar ik kan dan... ik kan niks hebben, jongen. 1 opmerking en ik ben meteen helemaal kwaad. Dat is niet grappig. Ja, dan merk je gewoon dat je weer bijna onderweg gaat naar huis. Eigenlijk, van tevoren denk ik altijd, ik vind lang weggaan vind ik helemaal niet erg. Maar als je dan eenmaal onderweg bent, dan is het lang hoor. Dus eigenlijk is het net te lang. 2 reizen achter elkaar. En ook 2 reizen achter elkaar is niet eens zo erg. Want dat ga ik volgende maand nog een keer doen. Of in maart of zo. Alleen nu hadden we dus dat vliegen en andere bus tussendoor ophalen. Hadden we tussendoor gekregen. Dat maakte het eigenlijk wel een uitputtingsslag. Oh. Ja, leeggezogen. Geen energie. Nou, dan moeten we de hele teringbende op gaan ruimen. Daar heb ik ook geen zin in. Die hele auto ligt vol met vuile was. Ja, en dan over 3 dagen ga ik naar Parijs. Want terwijl ik daar zat, werd de hele planning nog omgegooid. Ik zou de heen- en de terugreis naar de Franse Alpen doen aankomend weekend. Maar dat wordt nu in 1 keer Parijs. En dan doe ik alleen de terugweg vanaf de Alpen. Dus dat is prima. Dat was ook weer even schakelen. Het lastigste aan zo lang weg zijn is eigenlijk dat je continu in het teken staat van andere mensen. En dat is mijn werk. I know. Het is wel mijn werk, maar dat wil niet zeggen dat het makkelijk is. Je bent gewoon continu voor een ander aan het vliegen, aan het draven. En dan ben je dus wel echt op jezelf aangewezen. Ik ben wel even met een collega onderweg geweest natuurlijk. Maar ja. Ik ben gewoon continu bezig met, oké, wat is het volgende onderdeel? Wat moet ik zorgen dat ik nu op orde heb? Want met het verplaatsen en het wisselen van de hele tijd van voertuigen en zo, wil ook zorgen dat je je zootje op orde hebt. Je papieren bij je hebt, je chauffeurskaart bij je hebt, de juiste kleding in de juiste tas en je sleutels en dit en dat. Dus ik ben eigenlijk de hele tijd bezig met mijn spulletjes ompakken, inpakken, uitpakken, verplaatsen. Wow. Ik vond hem wel heftig. Nu ik bijna thuis ben, voel ik me helemaal opgelucht. Dat het allemaal goed is gegaan. Ja, dat het eigenlijk allemaal best wel soepel verliep. Hoeveel hotels hebben we nou gehad? 7 of 8 hotels of zo in 16 dagen. Dus dat was weer lekker ompakken met de hele troep. Jong. Het vergt een boel flexibiliteit van iemand. Wat ga je doen als je thuis komt? Nou, ik had van tevoren heel handig bedacht dat het mij nu een goed idee lijkt om dinsdag motortheorie te gaan doen. Daar denk ik nu anders over, want het idee was om onderweg tijd te hebben om te leren. En dat is er compleet bij ingeschoten. Dus ik heb het is nu zondagmiddag en ik heb dinsdagmiddag mijn theorie. Dus dat betekent dat ik binnen 2 dagen dat hele boek in mijn hoofd moet stampen. Daar heb ik nu niet zoveel zin in. Dus ja, dat wordt nog wel een uitdaging. Nou dat. En zo meteen op de zaak ga ik nog even mijn papierwerk allemaal een beetje netjes afronden. Want ik heb er echt een troep van gemaakt. Ik moet heel even zien wat allemaal waarbij hoort. Mijn bonnen uitzoeken. En dat zijn er nogal wat. Ik heb gelukkig het eerste deel van de trip al afgerond. Tot aan Oostenrijk geloof ik. Dus dan moet ik nog van vorige week vrijdag of zo tot aan nu moet ik bijwerken. Pieter heeft de bus opgeruimd, afgetankt, wc geleegd, wc gevuld, watertanks gevuld en hem door de wasstraat gehaald. Dus dat heeft Pieter allemaal gedaan vannacht. En ik moet deze auto, de aflosauto, ook zo meteen even aftanken. En dat is dus wel het voordeel als je een aflos bijvoorbeeld hebt. Dan hoef je dat allemaal zelf niet meer te doen. Nou, alle bonnen uitzoeken. Dit is Oostenrijk, die is klaar. Dit is het weekend Metz, dat is ook klaar. Dan hebben we hier, daar ben ik nou mee bezig, de bonnen en zo. En de kilometerstanden van Les Arcs. Heen- en terugreis, maar tussendoor komt natuurlijk Pieter dubbel bemand in Genève. Dus dat zoek ik ook even uit.
het vliegen en zo. Want anders dan staat alles door elkaar. Nou, ik heb post. Vanuit Zweden. Van Jurgen. En die had het al een tijdje geleden verstuurd, zei hij. Maar het is nou eindelijk binnen. Wat cool. Ik heb nog nooit post uit het buitenland gehad, denk ik. Oh. Oh, dat is leuk. Eerste brief. Hello, Tirza. I always see your bus movies in internet and Instagram, and you're doing a very good job. So I sent you a little gift from Sweden as estimate for your job. The best-selling candy in Sweden. Some sweets to a very sweet driver. And Charmy. Thanks, Jurgen. Very nice. Hope to see you in Sweden sometime if you drive the E6 south of Halmstad. I can wave to you. You are the best. Thank you. Oh, wat leuk. Snoepies. Chocola. Thank you for your gift, Jurgen. Oké, ik sluit de vlog hier af. Dankjewel voor het kijken. Ik hoop dat je het een leuke reis vond. Ik ga lekker even een paar dagen niks doen. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Bedankt voor het kijken in ieder geval. En tot de volgende. En thanks voor 30.000 abonnees. Komt de Q&A aan. Als je een leuke video vond, laat even wat hypepunten achter. Bedankt. En tot de volgende. Turns on tour, she's flying through the